Hallo allemaal, ik ben Rufieli en ik ga vandaag met jullie mijn eerste klikkies unboxen. Zo. Nog een plakbandje. Lukt het niet helemaal? Nee, hij zit heel goed vast. Round 2, fight! Ik heb het gescheurd. Oh. Ja, heel goed gescheurd. Oh. En nu? Oh. USB plakband. Fantastisch, jongens. Hier hoort iets te zitten. Dus er moet nog iets zijn. Kan dit ding open? Ja, het kan open. Wauw. Leuk. Mooi. Deze allemaal zijn belklikkies. Deze is heel schattig. En dit is een schattige pandaatje. En deze is ook heel schattig. Dat is een beer. Die twee zijn gewoon een armband of zo. Ik weet niet. Het is een armbandje, deluxe keychain. Oh. Dus oh, deze ja, ik snap het. gaat aan je sleutelbos. En dit is dan waar je hem aan vast kan grijpen. Leuk. Was dat het? Ik heb iets. Oh. Volgens mij is dit een andere. Dan moet je maar goed kijken in al die dingen. Gelukkig heb ik het doosje niet weggegooid. There you go. Oh, schattig. Oh, Ja, oh kijk hoe schattig. oh een soort rainbow. We hebben de vermiste gevonden. Nou, wat leuk. Leuk. Die had ik al laten zien. Maar die is nog steeds leuk, beertje. Dit lijkt meer op een hond. Of zo. Ja, die lijkt op een hond. Ik zei eerst panda, maar het lijkt op een hond. Dit. Waar lijkt deze op? Ze lijken allemaal op Strawberry something. Dit dier ken ik niet. Ik vind denk ik de regenboog het leukst, want die vind ik echt schattig. Die had ik gevonden. Dus heel leuk. Vertel mij maar in de comments welke jullie het leukst vonden. Doei, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.